Doe eens gek, dacht ik. Waarom ook niet? Ik was nog niet meer op een autobeurs geweest. Harm had me uitgenodigd, het was hier om de hoek en hij betaalde de entree. Er staat een dure wagen voor de deur geparkeerd, er zit een man met een pet aan het stuur. Zijn hele been steekt uit de portier. Het is een bekende coureur, zegt Harm, een rallyrijder. Er staan overal logo's op zijn overal, van tankstations en oliemerken. En ik weet niet waarom, maar ik dacht aan duurzaamheid, schaarse energie, vervuilde grond en aan benzineprijzen. We zijn binnen, gezellig. En hij begint te vertellen over de hipste modellen. Cilinders en kleppen, een spinnende velgen, hoe het ligt op de weg en dat de dikkere merken nog een tikkeltje sneller zijn. Voldoening en tuning, dat is nauw genomen. Ruim voldoende poetsen met een leren broek en blauwe ogen. Mannen zeggen dat ze enkel voor de auto's komen. Ik zit de broeder op en vraag om wat interesse te tonen. Ja. Nou, nee. Na de laatste wagen vraag ik hem hoe laat het is. Na de laatste wagen vraag ik hem hoe laat het is. Na de laatste wagen vraag ik hem hoe laat het is. En dan zegt Harm dat er nog zo'n etage is. Hij vertelt met grote ogen over paardenkracht en dat ik niet wil weten wat er zit onder die motorkap. Hij vraagt me waar je zoiets ziet en zegt: verdomme jongen, dit is pure poëzie. Harm aait met zijn hand langs de rand van een glimmende bak. Zo strak in de wax en zo naakt zonder dak. Die lampen liggen oh zo mooi in de kap. Ze plassen dus een tikkeltje uit. Er werd een pilot gedraaid van de tv-show. Julia zoekt Alfa Romeo. En voor Harm erheen loopt, pakt hij eerst een peukje uit zijn pakje Cavallero. Hij kijkt er niet alleen naar, nee, hij doet nog mee ook. Mooie dames, witte shirtjes en een sponsgewicht. Harm na de eerste ronde weggestemd. Onterecht, althans, dat vond hij zelf. Een paar seconden is hij ongezellig. Kom, dan gaan we verder, zeg ik. We bestellen een pint. Een zaaltje verder is een dansvoorstelling. Kom, dan gaan we verder, zeg ik. We bestellen een pint. Proost, dankjewel.